Welkom bij deze nieuwe video op het kanaal Antworld. Vandaag ga ik jullie mijn koninginnen en al kleine kolonietjes laten zien die ik heb gevangen in Zuid-Frankrijk op vakantie, in de zomervakantie. En ik heb er best wel veel gevangen, waarvan er drie het niet hebben overleefd. Dat is best wel vervelend, maar ja, het is niet anders. De ene is een Manica Rubida koningin. Deze heb ik ongeveer anderhalve week in leven weten te houden en had zelfs al volgens mij een paar eitjes. En die is helaas overleden. Ook had ik een bosmierenkoningin gevangen. Geen idee waarvan, maar het was er eentje. Ik had een geboorteboos met Formica Fisca poppen, wat nodig is om het te laten om een kolonie te laten starten. En ze had zelfs al de eerste eigen pop toen ze overleed. Ik heb echt geen idee waarom ze is overleden. Maar dat is een of andere hele rare kampenotus die niet heel groot is. Ongeveer zo'n, ik denk 7 mm of zo. Ongeveer even groot als een Formica of Lasius filiginosus koningin. Die is er. Ik heb er een appje gestopt. Dat is iets wat ze ook voor onderzoek gebruiken. En dat. Ze heeft een heel raar rode kop met een hele platte kop. En volgens mij is dit ook zo'n kampenotus. Oh, hij stond echt niet scherp gewoon. Volgens mij is dit ook zo'n kampenotus die waarvan de koningin of de soldaten de uitgang van het nest kunnen afsluiten als er gevaar dreigt. Dus dat is wel vet. Alleen ze legt geen eitjes en ze is volgens mij 3 dagen geleden of zo is overleden. Dus daar baalde ik wel van. Ook heb ik een Kampenotus Denkelignipera koningin gevangen met vleugels uit een nest, want we deden mee aan onderzoek in Frankrijk aan de mieren vandaar. En dan moest je dus uit het nest moest je dan een paar werksters halen en die stuurde je dan op naar een of andere professor in Frankrijk. En dan kreeg je vervolgens een lijst teruggestuurd van de mieren die er zaten en dat was dan ook voor het onderzoek, zeg maar. En daar heb ik dus ook deze koningin gevangen. En deze werkster heb ik ook daar gevangen. Dit is volgens mij Kampenotus. Ik heb eigenlijk geen idee. Het is in ieder geval een soldaat. Ik heb hier ook een liniaal. Gebruik een geodriehoek. En dan zie je pas hoe echt enorm ze zijn. Zit ik goed aan zien? Zit niet goed. Nee, ze zijn echt niet normaal groot gewoon. Dus echt, maar kijk, en zie je de koningin, en hier zitten de twee laarsjes niet gewerkstertjes in. Dus dan denk je echt van, hoe dan? Nou oké, genoeg dode mieren, nu door naar de levende kolonies en koninginnen. Hier zitten ze in, ze zien dat chill in het middenland, die kunnen we mee drop schijnen. Maar oké. Aan de meest rechterkant zie je allemaal Lasius koninginnen die ik daar heb gevangen. De meest linkse van de rechtse, die heeft al de eerste werkstjes en de twee in het midden hebben al poppen. En de meest rechtse heeft nog alleen maar blaafjes. In het midden denk ik dat ik twee Temnotrax koninginnen heb. Ik kan nog iets pakken. Zo. Ze zien er nou niet heel klein uit, maar ze zijn echt minuscuul. Je ziet er ook al een paar larfjes liggen. En twee werkstertjes. Ze zijn denk ik zo'n 2 tot 3 mm groot. Dus dat is iets groter dan een beginnende lasjes nierenwerkster. Dat is echt heel klein. Dus dat is wel vet. En hier heb ik nog een stel. Ik dacht eerst Fidoli Pallidula koninginnen. Maar nu begin ik steeds meer te denken aan Tetramorium. Omdat deze heeft al de eerste werkstjes. En deze is echt een stuk groter en langgerekter dan Fidoli Pallidula. Dus ik denk Tetramorium. En ik kan die koninginnen niet goed uit elkaar houden. Dus ja. Kijken of ze een majoors krijgen. Dus soldaten. En als ze dat niet krijgen, dan denk ik dat Tetramorium is. Als iemand een idee heeft over welke soorten dit zijn, echt precies zeg maar,
Laat dan zeker weten. Ik zit ook erover te denken om een kampenootskoningin aan te schaffen. En of een kleine kolonie. Dus als jullie tips hebben voor een leuke soort die niet heel klein is, maar wel echt een forse kampenoot is. En die ook mooi is. Dus niet pikzwart of zo, maar met zwart met rood of een geel-oranje-bruinige kleur. Die zijn meestal uit Afrika, die zijn ook wel heel vet. Laat het even weten in de reacties en nou, hopelijk tot ziens. Bedankt!